Staat er goed op. Zijn mooie golven, mooie lange golven. Ja. Alleen oppassen voor de paalhoofden, hè? Ja, oké, maar ja, dat weet je. Doe je het vaker hier? Ja, heel vaak op Domburg, maar Domburg staat wel te hoog. Dus daar Oké. denk ik 2 tot 3 meter. Ja, en dan Oké. kom je gewoon bijna niet doorheen. Nee. Nee, je bedoelt door de dining heen kom je er niet. Nee, precies. Ik hoop dat ze nog een keer gaan. Ik heb daarnet gingen jullie ook een keertje, daar heb ik ook gefilmd. Aha. En die keer dat je nu naar. Oké. Ah, nu zal er ook wel even halen. Ja, als je die door zou willen sturen, dat zou wel leuk zijn. Ja, dat is geen probleem. Als je anders geen. Ja, wat moeten we doen? E-mailadres Ja, of e-mailadres, makkelijk. Facebook? Ja, Facebook kan ook. Kan je gelijk, als je hem even toevoegt, dan... Oh, dat kan we gelijk doen nu. Ja. Ja, tuurlijk. Nou, ja, ik heb geen internet, dat is waar. Oh, je hebt geen internet, hè? Nee, ik ben nog een van de weinigen met prepaid dingen. Ja, moet je zien. Fantastisch. Ja, Als je zeg je e-mailadres, dan staat het hier wel op, denk ik. Joren, J-O-R-E-N, Ja, en dan laagstreepje, ja. en dan Krekelberg, Krekelberg. @hotmail.com. Nou, ik hoop dat erop staat. Ja. En En dan stuur jij het wel door naar die andere jongens. Ja, precies, en anders moet je, als je een avond heeft om contact tegen, dan... Ik heet Edo Jansen. Dat is makkelijk, hè? Jansen met een ik heb ook een Facebook toestand, dus Oké, nee, dat is goed, dan voel ik heel goed. ik heb een rubriekje Goedemorgen Vlissingen. Dat doe ik iedere ochtend. En dan maak ik foto's, dus als je die ziet, dan weet je dat ik het ben. Dan doe je maar een berichtje of zo. Dat is goed, dan ga ik doen. Joren, kleine streepje, Krekelberg. Krekelberg. Ja, dan sla je hem even op in je